Ik verheug me er nu al op. Een mooie gelegenheid om de bal de flipperkast in te schieten. We gaan voor een hoge score. Kan niet anders, want het staat in de sterren geschreven. Maar wij mogen deze gast even op weg helpen. Altijd leuk. Die verwaande kwast denkt dat hij heel wat is, maar houdt er een wortel voor en hij kwelt al. Oorlogje spelen is relatief gemakkelijk. Maar hij mag nu in een ander spel meedoen. Ons spel. Een goed spel is een vuil spel. En vuil is mooi. Dus deze man kan ons iets vertellen over hoe het staat met het neerslaan van de opstand? Ja, vader. Zijn nek is dan wel bijna helemaal doorgehakt, maar hij heeft zijn hoofd er goed bij gehouden. Knap werk. Heeft zich maar nieuws gemeld. Vertel je koning wat je weet, soldaten. Het zag er niet best uit, sire. Want een grote horde schurken kwam het veel geschreeuwde heuvel afrennen. Maar Macbeth hield zich met grote moed staande. Hij baande zich weg naar een aanvoerder en sloeg zijn kop eraf. En toen sloeg die lafaards op de vlucht. Ha, een held, die neef van mij. Maar, ze kwamen terug. Ze hadden hun vriendjes erbij gehaald. En schrok Macbeth en Darnley daarvan? Raakte een adelaar van slag door de stel mussen? Niet dus. Ze gingen er twee keer zo fanatiek tegenaan. Hun zwaarden maaiden door hun vijanden als een zeis door het riet. Maar ik zie dat je er zelf wel niet echt onbeschadigd uit bent gekomen. Maar geen vraag. Hebben wij gewonnen? Ja, sire. Onze vijanden hebben het onderspit gedolven. We hebben ze de laan uitgestuurd. Ze zijn naar de eeuwige jachtvelden. Ze hebben hun pijp aan Maarten gegeven. Het bijltje ja, er maar ligt. Ja, homa. We snappen het nu allemaal wel. En Macbeth en Darling, ze komen naar huis. Absoluut, sire. In triomf, sire. Balsem voor de ziel. Dokter, lap deze man weer op. Kerels zoals deze, die kunnen wij goed gebruiken. Ik denk dat het op tijd zijn, meiden. We willen het niet missen. Ik hoop wel dat hij op tijd komt. Ik heb nog een pot op het vuur staan. Mijn duimenprikker, er komt iemand aan. Mijn ex-droge tranen. Mijn staarbeentje wiebelt. Daar is hij. Wat me dacht je wel, darling. Tippetje vermoeiend, ik geef het toe. Dat is niet zo gek. Hé, stel vogelverschrikkers. Spreek. Wie zijn jullie? En wat doen jullie hier? Wij groeten u, nobele Macbeth, hertog van Inverness en hertog van Governess. Nou, vooruit. We groeten u ook, Lord Darling. Maar wij groeten toch voornamelijk u, vorstelijke Macbeth. Want wij kijken naar de toekomstige koning. Wat? Nee, ik ben slechts de hertog van Inverness en koning. Dat kan niet. Duncan is onze koning. Mijn beste, laat je niet opnaaien. Niet serieus nemen. Maar... Klinkt wel goed, toch? En daarom, dames, jullie toch bezig zijn, hebben jullie ook voorspellingen voor mij? Poeh, jij durft. Je moet voorzichtig zijn met dit soort wensen, mannetje. Wil je het echt weten? Volgens mij wel. Hier komt ie. Minder dan Macbeth, en toch veel meer. Niet zo gelukkig als Macbeth, en toch veel gelukkiger. Zelf geen koning, maar kinderen die koning zijn. En van wie weten jullie dit? Mogen we niet zeggen. Orders van hoge rang. Later. Het zal de vermoeidheid zijn, Macbeth, te hallucineren. Een gedeelde hallucinatie? Maar als ik het dan goed begrijp, worden jouw kinderen koning. En zullen hij er zelf in worden? Niet gek. Gegroet. O nobele Macbeth, Macbeth. De trompetten van uw glorieuze overwinning schalden tot in de hemel. En hun melodieuze geluid heeft zelfs de oren van de koning bereikt. Uw vijanden zijn als stof in de wind en als schuim op de golven. Kortom, de koning is happy. En hij heeft ons gezonden om je persoonlijk te bedanken. Helaas zonder fles champagne, sorry. Hebben we al opgedronken, je weet hoe dat gaat. Maar... De koning heeft in zijn oneindige dankbaarheid besloten je nog een hertogdom te gunnen. Ik groet u nogmaals, Macbeth, hertog van Governess. Maar dat kan niet. Hoe staat het dan met de huidige hertog? Die is uit de gratie. In een verkeerde boot gestapt. Hij heeft een sigaar en gaat hangen.
Inverness. En nu ook Governess. Op naar de top. Bedankt, heren. Die gekke wijven hadden gelijk. Hoe komen zij dat weten? Vreemd of niet, Governess is van mij. Het is alsof er een steen is geplonst in het meer van mijn verlangens. Mijn diepste, donkerste verlangens. Zie onze Macbeth eens dagdromen. Zou de kroon mij in de schoot worden geworpen? Zijn nieuwe status zit hem nog niet zo lekker, denk ik. Hij lijkt van de wereld. We zullen het zien. De tijd zal het leren. Hallo, contact, Macbeth. Kom, laten we gaan. Sorry. Eens kijken of hij voor jou ook voor Sinterklaas gaat spreken. Is de hertog van Governess al opgehangen? Ik heb nog geen telefoontje gehad, vader. Maar in een brief heeft hij zijn zonde opgebied als bijdrage. De brief is wel wat lastig te lezen, maar ja, dat heb je naar duimschroeven. Het is wel jammer, Donner. Ik mocht hem altijd wel. Maar goed, hier heb ik u welkom uit te delen naar Macbeth. Ah, nobele neef. Mijn dankbaarheid is zo groot als iets heel groots. Ik doe het graag. Hebben Angus en Ross je al verteld dat je een hertogdom bij hebt gekregen? Absoluut, sire. Mooi. Oh ja, darling. Ook aan jou heb ik gedacht. Maar ik moet nog even wachten tot er weer een hertogdom leeg komt te staan. Dank u, sire. In elk geval ziet de toekomst van mijn koninkrijk er alweer stukken beter uit. En dat lijkt mij een gepast moment om een troonopvolger te kiezen. Voor natuurlijk mijn oudste zoon Colin. Ja, kijk. Verrassend? Nee. Maar toch. Heren, let een beetje op hem als ik er niet meer ben. En gun hem wat succesjes. Om het een en ander te vieren, leek het mij gepast om een tripje door het land te maken. Wat denken jullie? Uitstekend plan, sire. Kan ik u anders uitnodigen bij mijn kasteel? Het zou een enorme eer voor ons zijn. Dat is aardig van je. Doe ik. Mooi. Dan ga ik vast, want ik moet mijn vrouw vertellen dat ze extra borden op tafel moet zetten. En extra dekbedden moet luchten. Fantastica. Laten we zeggen overmorgen. Klinkt als een goed plan. Mooi. Ik heb er zin in. Kroonprins Colin? Ik erger me kapot. Die jongen is totaal ongeschikt. Wat kan hij nou, hè? Niks. Helemaal niks. Ja. Wat moet je? Deze brief is zojuist in de geadresseerd. Van wie is hij? Macbeth. Ja? Je doet er goed aan mij dit te melden. Dus. Inverness had je al. En nu Governess. En straks koning van Schotland. Maar je bent nog te aardig om door te pakken, Mac. Ambitieus, maar niet doortastend genoeg. Nog niet bereid om vals te spelen. Je honger naar macht nog ondergeschikt aan je eergevoel. Kom vlug thuis, Mac. Dan giet ik je oren vol en zul je de zweep van mijn tong voelen. Ik zal het pad dat voor je is uitgestippeld helder maken. Met bloed. Ja. Wat moet je? Uw echtgenoot is zojuist gearriveerd. En morgen komt de koning. Zo loopt de muis in de klauwen van de kat. Mop! Laat alles in gereedheid brengen voor de koning. Niets minder dan het beste van alles. Ga! Natuurlijk, mevrouw. De raven kunnen hun plek alvast innemen. Ze hebben straks een lijk om leeg te pikken. Ik roep jullie op, geesten. Vul me van hoofd tot voeten met de koudste wreedheid. Stop alle gaten die spijt in mijn ziel kunnen gieten. Kom, duistere nacht. Wikkel je in de donkerste dampen van de hel. Zodat het dorstige mes de wond niet ziet die het gaat maken. Dag, lieverd. Beertje! Mijn glorieuze echtgenoot. Je brief heeft me tot
extase gebracht en een visioen van de toekomst gegeven. Maar lieverd, Duncan komt hier morgen en hij blijft een dag of twee, denk ik. Langer, Mac. Veel langer. Tenzij ze hem ergens anders willen begraven, natuurlijk. Ik begrijp je niet helemaal. Wat bedoel je precies? Niet zo onnozel doen, beertje. Je wilt toch koning worden? Een betere kans krijgen we niet. Hij mag hier niet meer weg, begrepen? Heet hem welkom. Wees vriendelijk. Als een wolf in schaapskleren. Laat mij het regelen. De kroon ligt voor het grijpen. Ja, maar dat betekent moord. Precies. Ik weet het niet, lieverd. Ik denk er wel even over na, maar... En heb je een aspirintje voor me? Ik heb hoofdpijn. In de keuken. Maar hoofdpijn of geen hoofdpijn, het spel gaat door. Ah, welkom, sire. Ah, mevrouw. Bedankt voor uw gastvrijheid. Zou ik u even mogen voorstellen. Darling kent u natuurlijk al. En mijn zonen, Colin en Donald. En de heer Flummox, Ross, Angus en Rabbit McDuff. Rabbit? De heer McDuff staat bekend om zijn, zeg maar, prijswinnende konijn. Oh. U bent allen welkom, Sire. Dank u wel. Maar, waar is de kerstverse hertog van Governess? Oh, een beetje hoofdpijn. Even een sprintje halen. Ah. Gaat zo over. Als dat alles is, na de veldslag van laatst, dan heeft hij het goed gedaan. Ik mag hem graag, mevrouw. Een beste vent. Een echte kerel. Uit en thuis. Vooral buitenshuis, Sire. Ik wou dat ik met mijn vingers kon knippen en gewoon één poppetje van het spel kon verwijderen en de rest kon laten staan. Maar dat is fantasie. Het zal meer lijken op een aardbeving waarvan je niet weet wat de schade zal zijn. Een schot in het duister. En Duncan is een goede kerel. Familie zelfs. Als hij nou een tiran was... En zij wenst, wij wensen zijn dood puur omdat we gulzig zijn. Is er nog nieuws? De koning heeft zich zojuist teruggetrokken in zijn kamer. In die idiote roze pyjama van hem. Weet je, lieverd, ik weet het niet. Hij heeft me geprezen, hij heeft me bedankt, hij heeft me omhelst. En voor velen ben ik nu een held. En dat gaat allemaal verloren als ik, als wij... Wat? Heb je je diepste wens opeens opgegeven? Nu Colin aangewezen is als troonopvolger, moet je handelen, Mac. Het is nu of nooit. Of ben je bang om te hebben waarvan we altijd gedroomd hebben? Het koningschap? Moet ik het woord lafaard op je hoofd dat wat meer? Ben je iemand die... Ik durf niet. Hoger stelt dan ik wil? Ik durf alles wat een man maakt. Om groot te worden dan wat je bent. Dat maakt een man een man. De tijd is rijp, de gelegenheid perfect. Je verandert toch niet in pudding, of wel? Als ik toch eens een man was, het is helaas te laat voor een operatie. Ja, maar als we falen... Dan falen we! Maar als jij de knoop van je jasje dicht doet en je rug recht, komt alles goed. Luister. Ik voeg aan het drankje van de twee lijfwachten van Duncan een speciaal mengsel. Waardoor ze niet meer zullen weten wat voor en achter is. Morgen vroeg ontwaken ze uit de betovering als moordenaars. Met bebloede messen in hun handen. Je bent zo koud als ijs. En zullen mensen dat wel geloven? Tuurlijk. Als ze maar genoeg tranen laten vloeien. En een hoop lawaai maken. Het klinkt allemaal nogal gemakkelijk. Maar Beertje, je bent een killer. Je hebt al zoveel mensen om zeep geholpen, of ze nou onschuldig waren of niet. Je dacht er nooit over na. En nu opeens gewetensbezwaren?
Of ben je toch niet het baasje waarmee ik ooit getrouwd dacht te zijn? Heb ik dan misschien toch een verkeerde keuze gemaakt? Goed dan. Doe het. Ga en speel de brave gastvrouw, maar verberg je zwarte hart. Die Macbeth heeft een aardig optrekje. Ik vind ons huis mooier, pap. En je ziet hier niks dan bomen. Ik geef toe dat al wat somber overkomt, maar het is nu ook stikdonker. Pap, dat daar heet het enge bos. Dat zegt toch genoeg? Dracula zou het hier ook best wel kunnen uithouden. Stel je niet aan, Roberta. Kijk, de maan is vol. Oh nee, het is Dracula. Lollig dochtertje heb je daar, darling. Jong nog niet naar bed. De koning ligt al lang op één oor. Hij heeft het zich goed laten smaken. Mooi. Hey, ik dacht laatst over die drie heksen. Ze hadden gelijk met jou bevend. Deels, in elk geval. Nou, ik denk al niet meer aan ze. Gek is het wel. Maar goed, kom Roberta. Wij moesten ook maar eens naar bed gaan. Wel trusten met Ben. Trusten. Is dat een dolk die ik daar voor mij zie? Kom, laat je pakken! Nee, het is een visioen! Door het razen van mijn bloed, het koken van mijn bloed, het razen van mijn hart! Kom nacht, slaap nacht, luister niet en merk niets. Slaap, Duncan, en word niet meer wakker. Jouw ziel krijgt vanavond een enkele reis naar de hemel. Hoor, het gesnurk van die arme sukkels, uitgeteld door mijn gif. Als ze wakker worden, zullen ze wensen dat er geen ontwaken meer bestond. Ik heb het gedaan. Finito. Nog iets verdachts gehoord? Nope. Alleen het gepiep van jouw schoenen. Zijn bloed kleeft aan mijn handen. Koninklijk bloed. Is het anders dan anders? Zelfs dat van een schaap ziet er nog hetzelfde uit. En een van de wachters riep hellevuur in zijn slaap. Maar Web, misschien is dat zijn favoriete biermerk of zo. Wat heeft dat met jou te maken? En dat liedje elke keer weer, dat liedje. It's over and Macbeth is dead. He wants to go to heaven with the crown upon his head. The Lord says no, he'll have to stay below. All can stop, I know where to go. Spoor je niet aan. Waarom heb je die dolk nog? Die moet daar grens liggen bij die twee sukkels. Ik ga niet meer terug. Echt niet. Geef maar weer slappeling. Smeer ik ze wel in het bloed. De zee. Is de zee genoeg om dit bloed van mijn handen te spoelen? Nee. En dat geluid elke keer. Dat geluid kon het Duncan maar weer wakker maken. Telkens weer dat geluid. Getver, zit ik ook om de smut. Ik hoor iets. Kom, we moeten hier weg. Mac, ze mogen ons hier niet zien. Hup, opschieten. Eens kijken of de koning zin heeft in het gekookt eitje, Macbeth.
Ah, en daar is onze gastheer. Goedemorgen, Macbeth. Goedemorgen, Flammex. Goed geslapen, Macduff? Zeker, zeker. Is de koning al wakker? Niet dat ik weet. We hadden beloofd hem wakker te maken. Veel te doen vandaag. Macbeth, het is een mooi weer voor een jachtpartij. Zeker. Mooi stukje hert vanavond. Moord! Moord! De koning! De koning is vermoord! Alarm! Wat? Nee! De koning vermoord? Ja. Dat kan niet! Ga! Kijk zelf! Alarm! Alarm! Deuning! Donald! Colin! Is dat zo'n lawaai, Flammax? Mevrouw, ben je wel goed, Snik? Er is iets vreselijks gebeurd! Deuning! Oh, Deuning! De koning is vermoord! Wat? In mijn huis? Mens, wat maakt dat uit? Flummox, vertel me dat het niet waar is. Was ik gisteren gestorven, dan had ik mijzelf gelukkig geprezen. Nu is mijn leven als een gedoofd haardvuur, waarin alleen het gloeien van het smeulend hout de vroegere glorie weer spiegelt. Aansteller. Wat is er aan de hand? Uw vader is dood. Hij is bruut om het leven gebracht. Vermoord? Wie? Hoe? Zijn lijfwachten. In hun handen hadden ze messen, rood van het bloed. En hun ogen stonden leeg, alsof ze niet goed wisten wat ze gedaan hadden. Hun ogen zijn nu definitief leeg. Spijt me, maar ik heb ze vermoord. Wat? Waarom? Toen ik het lichaam van onze koning zag, werd ik gek in mijn hoofd. Ik kon me niet beheersen. En het was hun verdiende loon. Je vrouw valt flauw. Laat haar wegbrengen. Lijfwacht, alsof wij dat zouden geloven. Feit is, onze vader is dood. Nee, Colin, we moeten dit rattenhuis zo snel mogelijk verlaten. Straks zijn we zelf ook nog het haasje. We laten alles achter. Kom op, voordat ze in de gaten hebben dat we weg zijn. En als we een veilige haven vinden, wee degene die hier verantwoordelijk is. Veel heb ik gezien in mijn leven, mijn heer, maar dit slaat alles. Je hebt gelijk, oudje. Het is alsof de dag geen dag meer wil zijn. Alsof de hemelen hun licht gedoofd hebben vanwege de schande, de verschrikking. Het is niet normaal, maar de voortekenen waren er, ik zweer het. Laatst zag ik een steen omhoog vallen. En mijn kleinzoon, die zag een schaap met al 5 poten. Ach, leefde mijn edele vorst nog maar. Hij was niet alleen een groot staatsman, maar ook een liefhebber van poëzie. Weet je wel, oudje, dat ik aan het hof talloze sonetten heb voorgedragen? Sorry, heer. Wat zijn dat? Ach, laat ook maar. Macduff. Hoe is het met je, Macduff? Tja, wat denk je zelf? Weet jij welke vilijne figuren er achter deze gruwelijke moord zitten? Duncan's lijfwachten, die zelf weer zijn vermoord door Macbeth. Maar waarom? Wat wilden ze ermee bereiken? Ze kregen een opdracht, denken we. Misschien van Duncan's zonen, Colin en Donald. Want die zijn er vlug tussenuit geknepen. Moord op hun eigen vader. Ongehoord. Je hart breekt toch als je zoiets hoort. En wie wordt er nu koning? Macbeth. Omdat Colin en Donald zichzelf buitenspel hebben gezet. Men is al bezig met de voorbereidingen. Ga jij naar de koning? Nee, ik moet nadenken. Er klopt iets niet. Je bent een vreemde vogel, Macduff. Als de uitnodiging komt, zit ik vooraan. Pracht en praal, glamour en champagne. Heerlijk! Breng dan namens mij een toast uit, Ross. Maar pas op, hè. Niet te diep in het glaasje kijken. Macduff, je kent me toch. Goeie reis. Vaarwel. Mogen God uw goed gezind zijn, mijn heren. En alle die goed maken uit kwaad. En vrienden uit vijanden.
generaal Macbeth. Hij heeft de kroon van Schotland geaccepteerd. In het bijzijn van veel hotemetoten. Hij? We bedoelen koning Macbeth. Hij zal zijn best in het volk te beschermen waar hij kan. En te behoeden voor alle onheil. As if. Je hebt alles nu, Macbeth. Koning van Schotland. Maar door vuil spel? Maar als alle voorspellingen kloppen, zijn de koningen na jou uit mijn nageslacht. Aha, onze voornaamste gast. Zin in de borrel? Ik sla nog even af, sire. Ik moet de deur nog uit. Oh, maar je komt natuurlijk wel naar het diner vanavond. Sire, de wens is voor mij een vuil. Mooi. En dan niet binnenkomen wandelen als we al een toetje bezig zijn, hè? Natuurlijk niet. Hé, die valse Colin en Donald zijn afgeweken naar Engeland. En ze ontkennen ook maar iets met die moord te maken te hebben. Ze lopen zelfs roddels te verspreiden dat ik iets met de moord te maken heb. Maar daar hebben we het later nog wel over. Ja. Tot later. Tot later. Alles gaat uit de kast vanavond. Het hoogste doel is bereikt. Hoewel, er ligt nog een adder in het gras. Seaton! Ik heb een smerig plannetje in gedachten, Seaton. En ik heb daarvoor wat mensen nodig van het laagste soort. Kun jij die voor mij regelen? Dat moet zeker lukken, Sire. Mooi. Breng ze zo snel en discreet mogelijk hier. Ga nu. Ik ben dan nu wel koning, maar extra zekerheid kan natuurlijk geen kwaad. Bovendien vrees ik niemand behalve Darling, want zij hoorde de voorspelling ook en werd haar niet voorspeld dat de koningen na mij uit haar nageslacht zouden komen, waardoor mijn koningschap vruchteloos zal zijn. Zij vormt de grootste bedreiging en zij moet uit de weg geruimd worden. Wie daar? Ik ben het, Sire, met uw bestelling. Kom binnen. Prima, ik roep je zo. Heren, er zit een graat in mijn keel en die moet verwijderd worden. Snel en discreet, als dat kan. Absoluut, Sire. Wat is de naam van deze staande weg, Sire? Het gaat om Lord Darling. Laat het niet in mijn richting wijzen en laat het anders lijken op een roofoverval. Vanzelfsprekend. Waar kunnen wij hem vinden, Sire? Hij rijdt vanavond terug via het enge bos. Laat het anders... Nou, ik denk dat jullie professioneel genoeg zijn om het te doen lijken als een... Om een hinderlaag op te zetten. Exact. Absoluut, mijn vorst. Mooi. Zijn dochter Roberta rijdt met hem mee. Ook zij mag niet ontkomen. Komt voor elkaar. Mooi. Als jullie slagen, ligt er een zak goudstukken voor jullie klaar. Ga nu en faal niet. Wij zullen niet falen hier. Na vannacht zult u geen irritatie meer hebben. De teerling is geworpen. Darling, ook jouw ziel krijgt vanavond een enkele reis naar de hemel. Anna, vraag aan de koning of hij hier wil komen. Ik moet hem dringend spreken. Natuurlijk, mevrouw. Wat gek van dat gepikker van me. Zou ze geen bal aan koningin zijn? Beertje! Waarom zit je zo vaak alleen? Zit je nou steeds te malen over Duncan? Laat het los! Wat gebeurd is, is gebeurd. De slang is verwond, maar nog niet dood. Zijn giftand kan ons nog steeds treffen. Dus we moeten daarom doorpakken, tenzij we willen dat de nachtmerries onze nachten en de angsten onze dagen beheersen. Zo'n neurotisch ding, alsjeblieft, Mac.
Hou jezelf staande en maak er vanavond een mooi feestje van. Oh, maar dat zal ik zeker doen. Als je me helpt. Spreek met name lovend over Darling. En laat onze gezichten masker zijn en verbergen wat ons hart begeert. Want? Darling komt niet opdagen vanavond. Bedoel je dat? De wormen krioelen in mijn geest, liever. Darling leeft nog. Ik begrijp je niet, Mac. Je overspeelt je hand. En nou zit jij weer te sippen. Schat, morgen als de ochtend komt, dan kraait de haan met de snik. En dan zingen de merels daar een somber lied. En wij liggen glimlachend. Kom, nacht! Blinddoek de zieke dag! Verscheur, dat wat een bleekheid in zijn gezicht houdt. En de twijfel is haar ziel. Het licht vloeit weg, de schaduw lengen. De kraaien zoeken hun nest. De slaap strooit zand in de ogen. De half in die van hen. Die gedijen in duisternis. Oh. Ging best goed, toch? Ja, vredelijk. Goed beter dan niks. Surfie. Klaar is Kees. Kees is helemaal niet klaar, idioot. We hebben gefaald. Nou ja, de belangrijkste hebben we te pakken. Darling is voer voor de vissen. Maar zijn dochter niet. Je hebt haar laten ontsnappen. Het was stom. Haar paar stijgeren gingen vandoor. Die achterhalen we niet meer. Geen kans meer vannacht. En morgen wordt Darling gevonden en zijn de rapen gaar. Ik weet niet wat jij doet, maar ik laat die beloning zitten en ga er vandoor. Voor hetzelfde geld reigt Mac de knife. Ons als beloning voor dit geblunder aan zijn zwaard. Je hebt gelijk. Een poosje uit het zicht blijven lijkt me. Met zoveel mogelijk afstand tussen ons en mijn Betty. We moeten wel iets laten weten. Weet je wat? We schrijven een briefje en geven het af aan die Seaton. Met een smoesje over een nieuwe opdracht. En dan te paard. We maken er een mooie avond van. Het is jammer dat Lord Darling niet in ons midden is. Oh. Bla bla bla. Nieuwe opdracht? Nee, bullshit. Hebben ze dan... Ja, ze hebben Darling te grazen genomen. Mooi, mooi, mooi. Maar Roberta niet? Die vormt geen bedreiging. Nu niet, nog niet. Ziet er niet altijd vrolijk uit, Bingertje. Denk aan je decorum, aan je manieren. Goede gastheer doet het beter smaken. Je hebt gelijk. Honger hebben is mooi, maar het stillen ervan nog beter. Maar waar was ik? Oh ja. Het is jammer dat Lord Darling niet in ons midden is. Nee, ik neem het kwalijk. Ik kan niet anders zeggen. Sire, hij heeft zijn belofte gebroken door er niet te zijn. Waarom gaat u niet zitten, mijn koning? Is er iets? Ik weet niet. Ik kan niet. Ik zie daar nog een lege plek. Ik ga daar zitten. Is het mijn schuld? Kijk niet zo naar me! Wat zie je hier dan niet? Hij kijkt me aan met van die lege ogen. Heren, de koning is niet goed geworden. Blijf toch zitten, vrienden. Mijn echtgenoot heeft hier wel vaker last van. Het zijn kwaaltjes die bij de leeftijd horen. Het gaat zo over. Eet en negeer zijn uitbarsting. Zeker. En een dappere ook. Hij die datgene onder ogen ziet waar zelfs de duivel bang van wordt. Wat zet je nou? Waarom kijk je zo vreemd naar die stoel? Er is toch niks,
mis met dat ding. Als jij mij aan kan kijken, spreek dan. En anders, ga weg. Als het graf de doden terug gaat sturen, dan is er hier geen plek meer voor de levenden. Heb je toch? Herpak jezelf. Herzie je hem dan niet? Man, hou op. Elke dag vallen mannen om. Maar nu reizen ze zich uit de grond en ze zitten op mijn stoelen. Die gasten wachten. Vergeef me, heren. Het zijn kwaaltjes die horen bij de leeftijd. Ik voel me de laatste tijd al niet zo lekker. Het gaat zo over, beloof ik. Een toast, dat stel ik voor. Gezondheid en geluk voor allen. En op Lord Darling, die wij vanavond zo ontzettend moeten missen. Proost! Proost! Ga weg! Voor de 100ste keer! Ga weg! Je lijf is ontzield, je bloed is koud en je ogen leeg! Dus ga weg! Gefeliciteerd, je hebt de sfeer compleet bedorven. Maar zie je hem dan niet? Nee, je gezicht is kalm, je stem is vast. Maar wat zag je dan, sire? Vraag niet door, mijn waarde Ross. Slecht idee. Ik stel voor dat we dit feestje een andere keer voortzetten. Als jullie allemaal even vlot weggaan, dan kan ik mijn man tot rust brengen. Neem gerust nog een paar flesjes wijn mee. Ik zag hem, liefheid. Ik zag Darling. Zijn geest spot met mij. Gegeneerd, Beertje. Ik zag niks. Kom, ga naar bed. Nee. Hier is nog wat drank. Hoe kan het dat Macduff niet is komen opdagen, ondanks onze meest hartelijke uitnodiging? Thuis misschien? Nee, dat is bullshit. Ik heb een spion rondlopen in zijn huishouden. En morgen zoek ik die heks op. De angst plukt aan mijn zenuwen. Ik heb het idee alsof ik uit elkaar val. Dus ik heb antwoorden nodig. En snel. Wat jij nodig hebt, is slaap. Kom, we gaan naar bed. Slaap, zalige slaap. Ik moet gewoon wennen aan het spelen van dit soort spelletjes. Je kijkt boos, Hekate. Waarom? Zo, nou. Wat denken jullie zelf? Bemoeizuchtige trollen? Hoe durven jullie mijn bed te bestoken met raadsels? Eten bemoeien met leven en dood? Zonder dat ik, jullie meesteres, er vanaf wist. Jullie hebben die egoïst ingefluisterd en nu is hij volledig van het badje af. Herstel dat. Morgen komt hij weer langs met vragen. Bestook hem met spreuken en voorspellingen. Vergroot zijn verwarring. Hij zal het lot afwijzen en zijn verstand op nul zetten. Vluchtboodschappen doen, meiden. Wat een toestand, Agnes. Eerst Colin en Donald die hun eigen vader vermoorden. En nu lijkt het net alsof Roberta Darling haar eigen vader heeft vermoord. Niet te geloven. En Macbeth en Macduff zijn ook inmiddels speaking terms, hoorde ik. Flux, ik vond je altijd een verstandige kerel. Maar nu? Geloof jij dit allemaal? Dat die zoons plotseling gek zijn geworden? En kom op, een dochter die haar vader vermoordt? Dat vreemde etentje verlaatst zette me aan het denken. En de puzzelstukken liggen nu anders, Flummox. Die Macbeth kan me nog meer vertellen. Kom op, man. Doe je ogen eens open. Jij bent nog één van de weinigen die de officiële versie nog gelooft.
Maar... bedoel je dat Macbeth iets te maken heeft met die moorden? Absoluut. Hij heeft die lijfwacht gedood om zijn praten te beletten. We hebben dus een schurk als koning. Kroonprins Colin heeft een plek aan het Engels Hof, hoorde ik. En Rabbit Macduff schijnt ook op weg te zijn naar Engeland. Ze proberen vast troepen bij elkaar te krijgen om Macbeth van de troon te stoten. Ik voorspel je, dat wordt oorlog. Zo had ik er nog niet naar gekeken. Dit is niet best, Engels. Maar wat nu? Als het oorlog wordt, zitten wij hier in de ship. Absoluut. Want wat moeten we dan? Meevechten met hem die we kwijt willen? Of deserteren? En dan opgehangen worden als verraders als Macbeth wint? Mogen Gods lot genadig zijn. En ons. Drie keer heeft de kat gekrijsd. Drie keer de roerdomp in het vee. De wind zucht. Het is tijd. Hebben we alles? Rattenlevertjes. Vleermuisnagels. Bladeren van de berenklauw. Adderbloed. Drie hele padden. Vijf varkensoren. Een paar salamanderogen. Het kadaver van een net gestorven hond. En uiteraard wat peper. En wat zout. Waar is het potje met berengal? We moeten beslist bij. Oh, hier. Wil je roer tegen? Doe ik wel. Goed, dames. En nu wachten op die eiland. Mijn duimen prikken. Mijn ex-droge tranen. Mijn staarbeen zwiebelt. Er komt iemand aan. En waar denken jullie mee bezig te zijn, stelletje giftmengers? Het mag geen naam hebben. Weet je, de hemel mag op ons neerdalen en de zonvloed mag ons allemaal verzuipen. Maar ik wil antwoorden op dringende vragen en wel nu. Wie zegt wat wij daar zin in hebben? Je doet niet erg aardig. Maar vooruit. Zeg het maar. Wij zijn een en al oor. Wil je dat wij de antwoorden geven? Of wil je antwoorden van de hogere machten die wij dienen? Hoe hoger, hoe beter. Kom maar op met die lui. Het bloed van de zeug die haar eigen kroost op at. Het smeer van de galg waar het lijk eens zat. Maakt het al indruk op je? Al dat theater is eigenlijk niet nodig. Maar ik vind het wel altijd lekker eng. In de pot ermee, zus. En die moet jij erin blazen. Wat? Doe maar. Ja, en nu? Je moet naar boven kijken, sukkel. Hallo, grote onbekende. Kop dicht, Macbeth. Hij hoort je toch niet. Even geduld. Gewoon luisteren, ja? Macbeth, Macbeth. Pas op voor Macduff. Ja, bedankt. Maar ik heb nog ik wat vragen. Ik zei toch dat hij je niet hoort. Macbeth, Macbeth. Laat het bloed vloeien, beestdapper. Laat je niet van de wijs brengen. Want niemand uit een vrouw geboren kan jou doden. Dat is een goeie. Want wat hoef ik me dan zorgen te maken over Macduff? Maar toch om dubbel zeker te zijn, zal ik hem alsnog om laten leggen. Oh, nog één. Wees moedig als een leeuw. Maak je niet druk over samenzweringen en veldslagen. Macbeth, jij zult pas te ondergaan als het enge bos tegen jou ter strijde trekt. Alsof de bomen gaan lopen. Nooit dus. Mooi, mooi. Dit geeft mij heel wat rust, ja. Maar ik wil nog wel graag weten of die gore nazaten van Darling op de troon komen. Helaas, het vragenuurtje is voorbij. Wat?
Oh, maar dat pik ik niet. Als jullie mij geen antwoord geven, dan ga ik jullie vervloeken. We trillen van angst, Macbeth. Maar omdat je zo aandringt, hebben we nog één act voor je. Oh, nee, wat doet zij hier? Laat ze verdwijnen, waar halen jullie ze vandaan? Ga weg! Doei Betty, wij gaan er ook vandoor. Was leuk. We hebben ervan genoten. Jij ook? Stelletje, geef mij dus! Ha? Sire? Wie daar? Sire, ik zocht u al. Is alles in orde? Ja. Zag jij die lui daarnet? Welke lui, Sire? Oh, laat toch maar. Is er nieuws? Er is zelfs heel groot nieuws. Mijn spionnen hebben vernomen dat Macduff is uitgeweken naar Engeland. Kan ook niet anders, de vuile verrader! Geef opdracht aan mijn manschappen om zijn kasteel in te nemen. En brand de hele boel plat. Seaton en zijn mannen zijn zojuist teruggekeerd van het kasteel van Rabbit McDonald. Ja, en? Wat zou dat? Seaton heeft de prijskonijnen meegenomen. Waarom? Hij dacht dat uw man de konijnen zou willen sparen. Laat me nadenken. Ga! Ik roep je wel weer. Lieverd, is er iets? Die Seaton, die is een watje. Hij heeft de konijnen van Rabbit McDuff gered. Ja, dus? Maakt mij echt helemaal niks uit. Wat mij betreft zijn die konijnen ook gewoon het haasje. Oké. Weet je wat? Ik wil wel eens zien of die handen van jou net zo koud zijn als jouw geest. Ik bedoel... Ik heb tot nu toe alle vieze klusjes opgeknapt. Laat maar zien wat je maakt. Ga dan maar. Ik wacht hier op je. Succes. Eens kijken of dat gekke wijf van mij hierna nog zoveel praatjes heeft. Ze heeft ballen, dat moet ik zeggen. Nou, hier. Heb je nu je zin? Oh, was het erg? Weet het je allemaal wat te veel? Ja, maar applaus hoor. Echt, applaus. Ik bedoel... Zo'n konijnenbout uit de winkel is natuurlijk een stuk minder eng. Oh. Macduff, we moeten die zak van de troon afstoten. Dat ben ik aan mijn vader en aan Schotland verplicht. Weet je, ik kan zijn naam niet eens meer uitspreken. Mijn knie buigt voor u, heer. U bent de rechtmatige troonopvolger. Maar wat als ik nog erger blijk dan hij? Een nog grotere tiran. Met nog meer misdaden op mijn naam. Wanneer de macht gaat vreten aan mijn menselijkheid. U lijkt op uw vader en hij was een eervol en dapper vorst. Helemaal waar. Maar macht is een gif. En is de weg omlaag begonnen. Dan is het moeilijk terug te keren. Zie Macbeth, een eervol en dapper man ten prooi gevallen aan de honger naar macht. Maar u zult zich staande houden. Ik heb vertrouwen in u. Je geeft me hoop, Macduff. Hoop met mij dat ik een waardig opvolger van mijn vader zal zijn.
Wees mijn spiegel, Macduff. Beloof mij dat je dat altijd zult zijn. Ross, jij ook hier? Heb je nieuws uit Schotland? Niets dan slecht nieuws, vrees ik. Het land woest bloed en de hemel huilt zonder ophouden. Bloemen worden in de knop gesmoord. Het vaderland lijkt op het graf. Hou maar op, ik heb al genoeg gehoord. Is er nieuws? Nieuws genoeg, ik weet niet waar ik moet beginnen. Begin eerst maar eens over mijn kasteel. Kom op man, hou me niet in spanning, wat heb je gehoord? Macbeth heeft je kasteel laten belegeren. Ja? En houdt het stand? Ik vrees dat het in handen is van hem die het liever niet doet. Nee, nee, dat kan niet. En mijn konijnen? Zijn mijn prijskonijnen veilig? Ze zijn niet meer, Macduff. Men zegt dat het de koningin zelf was. Nee! Nee, dat geloof ik niet, dat kan niet! Mijn konijnen, mijn mooie, prachtige konijnen! Wraak! Wraak wil ik! Ik jaag die Macbeth door de poorten van de hel! Alles wat ik heb, zet ik in op hun vernietiging! Ik leef met je mee, Macduff. Laat ons ten strijde trekken. Voor de Engelsen om door te pakken en Schotland in te pikken, Flummox? Wel nee. Engeland herkent de soevereiniteit van Schotland, toch? Je bent nog steeds wat mee, Flummox. Overigens, het kasteel van die tiran is niet gemakkelijk in te nemen. De soldaten, die trouw zijn aan het bed, zijn erin samengetrokken. Trouw misschien. Geliefd is hij niet meer. Geen wonder. Hij is geen schim meer van de man die er eerst was. Het was een goede kerel. Serieus. Populair bij zijn mannen en een fantastische veldheer. Het lijkt net alsof een dubbelganger zijn plek heeft ingenomen. Zijn evil twin. Ja. Hij ontsteekt om niks in blinde woede, heb ik gehoord. Iedereen is bang voor hem. Als een wild dier dat in de hoek is gedreven, Engels. Het valt me nog mee dat niet iedereen uit zijn buurt vlucht. De ziel in zijn lijf is zo verrot dat het aan de buitenkant te ruiken moet zijn.
Laten we dat rottende kadaver lek gaan prikken. Hij weet het nog niet, maar eigenlijk is hij al dood. Goed nieuws of slecht nieuws, wat maakt mij het uit? Mij is voorspeld dat er bomen moeten gaan lopen voordat er iets ergs met mij gebeurt. En niemand uit een vrouw geboren kan mij doden. Al die laffe hertogen mogen zich dan wel stiekem bij de vijand gevoegd hebben, maar het deert me niet. Laat mijn vijanden maar komen. Ik lust ze rauw. En waar kom jij vandaan? Je ziet eruit of je moet kotsen. Er zijn duizenden. Duizenden wat? Zandkorreltjes, sneeuwvlokjes, Lego steentjes? Nee, sire, soldaten. Soldaten? Nou, wat voor soldaten? De Engelse strijdkrachten, sire. De Engelse strijdkrachten, sire? En daarvan doe jij het in je broek? Ach, rot toch op! Ik word er zo ziek van. Of deze oorlog gaat mij nog heel lang veel plezier geven, of ik ben straks mijn kroon kwijt. Maar hoe dan ook, het leven waarvan ik droomde is finito. De geschiedenis en mijn verleden zal me voor de rest van mijn leven insmeren met pek en veren. Leugens, vloeken, valse glimlachen en holle lofuitingen, dat is het wel. Is het waar, Siti? Helaas wel, sire. Er zijn duizenden. Ik ga vechten tot ik erbij neerval. Breng me mijn wapenrusting. Maar zover is het toch nog niet? Maakt niet uit. Dan kom ik vast in de stemming. En stuur ruiters de deur uit, zodat ze die vijanden een kopje kleiner maken. En zorg tegen iedereen die zijn bek opentrekt dat ze hun kop dicht moeten houden. En haal de dokter! En hoe is het met de patiënt? Reasonably, my lord. Maar ze is onrustig in haar slaap en is moe. Zeg, heb jij toevallig niet een speld of zo waarmee je wat nare herinneringen uit haar hoofd kan prikken? Als doornen in de huid? Alas, dat kan alleen de patiënt zelf zien. Medicijnmannen, je hebt er niks aan. Handje vasthouden en ernstig kijken, meer is het niet. En heb je hier toevallig ook nog een laxeermiddel waarmee je die vervloekte Engelse malant uit kan sturen? Oh, ook niet. Oh, wat jammer. Wist je trouwens wel van hun komst? Ja, my lord. Nou, ik vrees ze niet. Laat ze maar komen. Ik zit hier mooi vast. Had ik maar vleugels, dan was ik al lang gevlogen. Heren, we trekken ten strijde. Wat is het plan, sire? Zoals je weet, staan we nu in het enge bos, vlakbij het kasteel van de vervloekte tiran. Om hem om de tuin te leiden, stel ik voor dat elke soldaat een tak vol bladeren voor zich neemt. Komt voor elkaar, sire. Macbeth blijft waarschijnlijk in zijn kasteel verschanst zitten. Een goede strategie van die schurk. Zijn manschappen vechten niet van harte. En het is voor hem de beste manier om ze in het gareel te houden. Laten wij ons voorbereiden. We wachten op het juiste moment om toe te slaan. Op naar de overwinning! Leve Colin, de rechtmatige koning van Schotland! Leve Colin! Overal hoor je dat ze komen, maar al die scheidlaarzen zien niet in dat ze weinig kunnen uitrichten. Het kasteel is sterk en ziekte en honger gaan hun aan de haren mijn land uitslepen. Het is allemaal jammer vanwege al die laffe deserteurs. Anders hadden we ze zo mano-imano het land uit kunnen vegen. Ja! Wat is er aan de hand? Neem eens een kijkje. Angst smaakt al lang zo sterk niet meer. Ik heb geleefd op het dieet van gruwel. Vroeger zou ik doodsbang zijn geworden van dat soort geluiden, maar weinig doet mij nu nog wat.
Sire, het is de koningin. Ze is dood. Het lijkt op... Zeg maar niets. Zelfmoord. Natuurlijk zelfmoord. Had ze ook wel wat later mogen doen. De stomme trut is er gewoon uitgestapt. Elke dag een nieuwe dag. En dat herhaalt zich tot het oneindig op zijn eigen slome en trage manier. En de oude dagen die wijzen ons heel behulpzaam de weg naar het graf. Het is een zielig, kort stompje, die kaart van ons. Nou, wat kom jij hier doen? Want je komt hier vast niet voor niets. Mijn heer. Ja? Nou, ik weet niet hoe goed ik het moet vertellen, maar... Ja, probeer maar. Doe maar eens een poging. Ik stond op wacht op de kantelen van het kasteel. En toen zag ik het bos bewegen. Het bos hier, het bewoog. Jij bent een vuile leugenaar. Genade, Sire, ik zweer het. Mijn kameraden zagen het ook. Kijk eens zelf, als u het niet gelooft. Oh, dat zal ik zeker doen. Dat zal ik zeker doen. En als blijkt dat jij hebt gelogen, dan gaat jouw kop aan de strop. En als je gelijk spreekt, dan mag je naar de Efteling. En nou opzouten. Woorden. Zonder woorden ben je nergens, maar... Ze zijn verraderlijk, ziet. Het is als een moeras waar de gifdampen vanaf dwelmen. De daad volgt het woord, maar als het woord niet deugt, dan... Dan is de daad zonder zin. En kijk om je heen, ziet. De hemel is flets, de zon zonder glans. Dus ik heb een besluit genomen. Vertel de manschappen om zich klaar te maken voor de strijd. We gaan de poort uit. Als ik dan toch moet sterven, dan sterf ik in het harnas. Soldaten van mij zijn achtergebleven. Ze mogen dus nog daar blijven ook. Laat mijn vijanden maar komen. Wie van jullie, hè? Is hier nou niet geboren uit een vrouw, hè? Wie van jullie, nou? Alsjeblieft. Ga weg. Alsjeblieft, ga weg. Met jullie heb ik al afgerekend. Daar ben je dus, tiran. Naar jouw miserabel zwijn was ik op zoek. Mijn zwaard dorst naar jouw bloed. Ter vergelding van de dood van mijn konijnen. En als ik klaar met je ben, is je vrouw aan de beurt. Dat gaat nogal lastig worden, pluizenmans. Ze is namelijk al voer voor de wormen. Ze bleek toch een vrouw te zijn. Zwak, ondanks haar giftige tong. Dan wordt het tijd dat je haar op gaat zoeken in de hel, Macbeth. Je laatste uur heeft geslagen. En wie wou je daarvoor meebrengen? Mij is voorspeld dat niemand uit een vrouw geboren mij kan doden. Breek het angstzweetje al uit. Een voorspelling zonder waarde, Macbeth. Je hebt er niets aan. Ik ben namelijk niet geboren uit een vrouw. Ik ben gehaald met een keizersnee. Wat? Nee! Alweer daar dat op mij en loeren. Vervloekt zij alle waarzeggerij. Ik geloof niks meer, behalve mijn mes. Je staat alleen, Macbeth. Geef je over en dan laten we het vierendelen zitten en hangen we je gewoon op. Maar we gaan je door Schotland slepen, zodat iedereen kan zien wat voor monster je bent. Iedereen zal op je spugen. Daar werk ik dan toch helemaal niks meer van, wipneus.
Maar hoe dan ook, laat die twee ondoden daar dan maar eens zien van wat voor hout jij bent geslepen. Laat maar eens zien of die oude botten van jou nog wat kunnen. Doe geheimzinnig en ze geloven je. Nou, we hadden toch gelijk. Alles is uitgekomen. Dat is niet waar. Die darling had alleen maar een dochter. Dat weet je niet. Wie zegt dat geen kroon op haar hoofd past? Wat weten wij er nou van? We zijn maar een simpel doorgeefluik. En bovendien kun je achteraf alles in je voren uitleggen. De winnaar heeft altijd gelijk. En het is fijn om gelijk te hebben. En te krijgen. We hebben er in ieder geval flink van genoten. Die domme Macbeth struikt van het ene gat in het andere. Opgejut door zijn valse vrouw. Dat kreng had wel bij ons kunnen komen solliciteren. Nee joh, wat hadden wij er met zo'n modepoppetje gemoeten? In ieder geval is de bottom line. Mannen geloven alles. Als je je boodschap maar goed verpakt. Ijdeltuiten zijn het. Egotrippers. De rest is weergekeerd in Schotland. Die konnen lijkt wel erg op zijn vader. Ja, niks aan. Vond weinig te lachen zo. Maar wees gerust. Vroeger of later komt er weer iemand langs die we voor ons karretje kunnen spannen.